Het evangelie van Jezus Christus, zoals Lukas dat beschreven had. Haadstik 5. Jezus stier op een wal van de mar van Genezaret, wilst het volk op hem aankrong om het goddelijk boodschap te jaren. Hij zag 2 bootjes aan de wal liggen. De fiskers wien eruit stapt en speelden de netten. Hij stapte in een van die bootjes, Simon sinus, en vroeg hem of er een eindje uit de wal varen woe. Zittende wij, joeg uit het bootje het volk onderjocht. Doet er der kleer mij weer, zei er tjen Simon, houd er eens op het diepe aan en breng je me netten uit voor het vangen. Simon antwoordde, master, de hele nacht hebben we in spierwest en niet vangen. Maar als jou het zisse, breng ik de netten uit. Doet ze dat dien heen, vangen ze zo'n soort vis dat de netten squadden zuiver. Doe wonken ze haar maten in een orenboot om te komen en mij aan te pakken. Die kwamen en ze laden beide boten zo vol dat ze zonken omtrent. Doet Simon Petrus dat zeg, voel er voor Jezus op een knibbels en zei, geen bij mij wij heer, want ik ben een verkeerde een. Ja, hij en zijn maten wien al heel verbusteren om de haal die ze mij het fêstjen dien heen. En zo wie het ook met Jacobus en Johannes, de zwanen van Zebedeus, die mij Simon in de manden dienen. Jezus zei tegen Simon, wees net bang. Van nou aan zullen je meesken vangen. Toen zetten ze de boten op een wal, lieten de hele boel der liggen en volgen hem. Doet er in een van de steden weer, trof er een man die onder de lepraplakken zit. Zo gauw die Jezus zag, liet er hemzelf veroorvallen en smeekte hem, Heer, als jou het wolle, kunnen jou mij zoen en zuiver krijgen. Jezus steeg de haan uit, rekte hem aan en zei, goed, ik wil het, word zuiver. Op slag gong de melaatskens hem aan. Jezus zei, hij mocht er mij geen op praten. Maar let jou, zei er, aan een priesterschen, en offer je vanwege jouw suvering wat Mozes verskregen had. Dan hebben ze een bewijs. Maar namens te meer gong zijn ropt terug het land en kloften volk kwamen opzetten om hem te jaren en van haar kwalen aangeholpen te worden. Maar hij zocht ontwijk in eenzame oorden om daar te bidden. Op een keer dat Jezus het volk aan het leren weer, zitten direct fariseërs en wetleraars bij. Uit alle plakken van Galilea en Judea en uit Jeruzalem wienen die wij komen. Hij hier de kracht van de Heer om mensen beter te maken. Krek kwamen er enkele malen aanzetten met een man op een draagbed, die het verlammen weer. Zij wonen die man daar inbrengen en voor Jezus dellezen. Maar doet ze daar vanwege al het volk net inkomen, gongen ze het dak op en lieten hem daar terug in, met bed en al midden tussen het volk voor Jezus in voeten delzakje. Doet Jezus zeg hoe ze leeuwden, zei er, Vreun, jouw zonden worden jou verjoen. De leraars en fariseërs begonnen daarover te redendelen en zeiden, wat is dit voor een, dat er God zal lasteren? Waar kan zonden verjaan als God alleen? Jezus zei wel terug haar redenaties heen en antwoordde haar, wat beredeneer je me bij hemzelfs? Wat is makkelijker te zeggen, jouw zonden worden jou verjoen? Of te zeggen, geen oaren en ren. Maar dat je me witte mij dat de menszoon de macht had om op ihr de zonden te verjaan? Hij keerde hem naar de lammenien en zei, ik zeg jou, kom oaren, neem jouw bed op en ren naar huis. Op slag wilst allemaal het zeg, kamer oaren, kriegen het bed dat er op lijn hier van de groen en roen, God verheerlijkende naar huis. Verbustering kwam oor haar alle jaren, ze verheerlijken God en vol ontzag zijn ze, wonderbaarlijke dingen hebben wij uit zien. Daarna gingen er het huis uit en zagen een tolgarder bij zijn tolhuis zitten. Levy wie zijn naam. Jezus zei tegen hem, gaan mij mee. De man liet alles achter, ging oorheen en volgde hem. Bij hem thuis hadden Levy een groot gastmaal voor hem. Daar waren heel wat tolgarders en oaren met haar aan tafel. De fariseërs en haar leraars zijn een prottelig tegen zijn leerlingen, waarom eten en drinken jemmen met tolgarders en zoenders? Jezus antwoordde,
Zo'n meesken hebben geen verlet van een dokter, maar zieken al. Ik ben net komen om deugdzame meesken ter bekering op te roepen, maar zonders. Toen zijn ze tegen hem, de leerlingen van Johannes, fêstje vaak, en dogge gebedens. Die van de Fariseërs krijgt ze, maar jou is eten en drinken maar ta. Jezus zei tegen haar, bruilofters kan men dochs net fêstje litten, wel, zolang als de bruigeman bij haar is. De tijd gaat likwijls zijn gang, en als één keer de bruigeman bij haar wijnomen is, dan, in die tijd zullen ze fêstje. Hij vertelde haar nog een gelijkenis. Neem een skorten lapen uit een nieuw stuk kleen en zet die op een aard. Want het nieuwe stuk skort het aarde uit en boven dat past de nieuwe lapen net bij het aarde goed. Neem docht ek jonge wien in aarde sekken, oors maken de jonge wien een skor in de sekken en dan rent de wien voort en de sekken binnen wij. Nee, jonge wien jet in nieuwe sekken. Geen een die het wend is aarde te drinken, wil van jonge witte, want het seizoen is altijd, de aarde giert ermee. Haadstik 6. Op een sabbat roener terug de noordvelden. Zijn leerlingen plakken onderwijs Ieren aan, vrouwen de kerlen erop haan uit en eten die op. Enkel de Fariseërs zeiden, wat doe je hem daar? Dat mij net op sabbat. Jezus antwoordde haar, maar hebben je me dan net in de schrift lezen wat David deed, doet hij en Simon honger heen. Hoe het heiligdom ingang de toornbreeën nam en daarvan eet, en hoe zijn man daar ek nog van joeg, wilst alleen de priesters daar maar van eten maaien. En hij zei tegen haar, de meisjeszoon had het ek oer de sabbat te sissen. Op een andere sabbat kwam er de synagoge in en begon het volk te leren. Toen ziet er een man met een ferskronfele rechterhand. De leraars en Fariseërs loerden op hem of er ek op sabbat een beter meidje zou, dan heen ze wat om hem aan te brengen. Maar hij wist wat ze van doel waren en zei tegen de man met de ferskronfele hand, gaan staan en kom hier in de midden. De man kwam oaren en ging daar staan. Toen zei Jezus tegen haar, nou moet je me meer zeggen, wat mij men op sabbat eerder dwaan, goed of kwaad, een libben rede of het verlen gaan litten. Toen zeg er het hele heer oor en zei tegen de man, stek je hand eens uit, dat dier, en de hand wie weer beter. Ze waren likwijls poer razend en lijn mijn waar oor wat ze Jezus dwaan zoen. In die dagen tegen naar het berglaan om te bidden, en de hele nacht terug bidden er daar ta God. Doet het lucht worden weer, rapen zijn leerlingen bij hem en kees der tolve uit die er apostels neemde. Te witten Simon, die er de naam Petrus joeg, en zijn broer Andreas, Jacobus en Johannes, Philippus en Bartholomeus, Matthäus en Thomas, Jacobus Alfeus' zoon, Simon, die de vrijheidsstrijder neemt werd, Judas, Jacobus' zoon, en Judas Iscariot, die zijn verrader worden is. Hij ging mij haar de berg af en op een vlakte bleef er staan. Een groot tal van zijn leerlingen weer daar en een macht volk uit het hele Joodse land, uit Jeruzalem en uit Tyrus en Sidon aan de zeekant. Ze waren komen om hem te jaren en van haar kwalen aangeholpen te worden. Dit laatst heen van kweergeesten waren ek zo'n makke. Al dat volk bezocht hem aan te rijden, omdat er een kracht van hem uitging, die alles zieken zo'n makke. Jezus zag zijn leerlingen aan en zei, lokkig jemme dit eeren binnen, want Gods rijk is jemmes. Lokkig jemme dit nou honger lijden, want jemme zullen zaad krijgen. Lokkig jemme dit nou schreeuwen, want jemme zullen leidje. Lokkig binnen jemme, wanneer de meesten jemme haatje, uitbannen en uitskellen, en wanneer ze jemme als min volk uit de meenskip stitten om jem leeuwen in de meeskezoon. Die dijs matte jem doensje van blijdschap, want jemme alleen bij God is grut. Haar voorouderen hebben mij de profeten krakt hetzelfde dien. Maar wij jemme rieken, want jemme hebben jem treest al kriegen. Wij jemme dit nou zaad binnen, want honger zullen jem lijden.
Wij jemme dy't no leidje, want jem zullen rouwen en schreeuwen. Wij jemme, als alle man lof van jemme spreekt, haar voorouderen hebben mij de sabere profeten correct hetzelfde dien. Tjen jemme dy't naar mijn hartje, zes ik, have jem vijanden leef. Doch de leur dit jemme hartje goed. Zegen je dit jemme vervlokken. Bid voor dit jemme tenij komen. Keer hem dit jou op het ene wang slacht, ek het oren ta. Als een jou de mantel oppakt, moet jou hem de oren kleen net weiger je. Jou aan elk dit jou om wat vreegt. Als een jou wat oppakt, eerst je dat net waarom. Liekers jemme willen dat de meesten jem behandelen, zo moet de jemme haar ek behandelen. Als jemme leef hebben dit ek van jemme houden, hokker dan kunnen jemme daarvoor verwachten. Want ek de zonders hebben leef dit van haar houden. En als jemme de lieu goed dogen, dit jem goed dogen, hokker dan kunnen jem daarvoor verwachten. De zonders dogen dat lieke goed. En als jemme lenen aan mensen dat jemme wat van hoopje waarom te krijgen, hokker dan kunnen jemme daarvoor verwachten. Ek zonders lenen aan zonders, met het doel om liekevolle waarom te krijgen. Nee, hebben jemme vijanden leef, doch haren goed, en leen uit zonder wat waarom te verwachten. Dan zal jemme leen grut wezen, en jemme zullen ben wezen van de Allerheerste, die om eens echt goed is voor de ondankbaren en minnen. Wees barmhartig, als jemme Heit tot is. Oardielje net, dan zal God ek net oor jemme oardielje. Veroordeel net, dan zullen jemme ek net terug God veroordelen worden. Spreek vrij, dan zullen jemme vrijsprutsen worden. Jou, dan zullen jemme joen worden. Een squandere mjette wordt jemme dan tappat, een die onstamt is en skodde, een die oerende vol is. Want mij de mjette die jemme jouwe, zul jemme tametten worden. Hier hadden ek dit beeld voor. Kan de ene blinde altemets de oren het paard wezen? Zullen ze alle net in een koele vallen? Leerlingen stenen net boppen de master. Als ze terug het leren hennen binnen, dan pas zullen ze zijn gelijkenis wezen. Waarom zoeken jou naar de splinter in oormans eeg en vernemen jou de balken net die in jouw eigen eeg zit? Hoe kunnen jou dochst in een oor zeggen, vreun, let me bij die splinterus uit het eeg helje, als jou de balken in jouw eigen eeg net vernemen? Komediespeelder, hel je eerst de balken uit jouw eigen eeg wij, dan pas kunnen jou de splinter in oormans eeg zitten zien en die eruit helje. Er is geen goede beam die minder vruchten jouwt, maar ek geen minder beam met goede vrucht. Elke beam ken men aan zijn vrucht. Van stiekelhagen plukket men ommers geen vieren en van een twanbijpaal geen druiven. Goede meisken hel je uit de skatkamer van haar goed hert het goede voor het licht. De minnen uit haar minhert het minne. Want dat het hert vol van is, daar spreekt de moele van. Wat doch je me met alle gedurigen heer te nemen, als je me doch net dogge wat ik sis? Elke neen die bij mij komt, naar mijn woorden harket en daar neffens docht. Ik zal je eens zeggen, werd san een oplieket. Hij lieket op een die bij het bouwen van een huis hakket en dolt en de fûneminten op een rotsgrond leidt. Als dan het hege wetter del komt, batst het in dat huis aan, maar er is geen verwrikken aan, omdat het goed bouwd is. Maar als een al naar mijn woorden harket, maar er net neffens docht, san man lieket op een die een huis samen op een grond zet, zonder fûneminten. Het wetter batst het aan en het stwat op slag in. Het wordt één grutte puinval. Haadstik zoon. Doet Jezus hielendal kleer weer met zijn taspraken voor het harkende volk, gang er Kafarnaum. Een officier daar hier een feind dat er tegen mij opheer. Die wie slim ziek en lei op sterren. Doet er van Jezus jere, stuurde dan ik enkel de oudsten van de Joden naar hem ta om te vragen of Jezus komen wil en zijn feind daar terug helpen. Doet hij bij Jezus kwamen, stenen ze daar tegen bij hem op aan.
Hij is het wel wurdig dat jou dat voor hem dogge zijn ze, want hij is uw volk tieren taggedien. Hij had zelfs de synagoge voor u zettelitten. Jezus gang door mij hadden, maar hij wie al net 4 meer van het huis af, doet de officier daar enkele fruchten op uitstuurde om hem te zeggen: Master, bespaar je jou die drokte. Ik ben net wurdig dat jou bij mij in de huis komen. Daarom wie het mij ek al wat te bot om zelfs samen naar jou te gaan. Jou maar een bevel, dan moet mijn feind beter wezen. Ik ben zelfs een man die onder een oor stiert, maar ik heb ook soldaten onder mij. Tjen de ene zes ik mars en dan gaat er. Tjen een oor neer, kom en dan komt er. En tjen mijn feind, doch dat en dan docht er het. Doet Jezus die woorden jedde, verwonderde hij hem oer de man. Hij keerde hem naar het volk toe, dat mij kwam, en zei: Ik zeg je me, zelfs in Israël heb ik zo'n groot leeuwen net voen. Doet de vrouwen die erop uitstuurd wien weer in de huis kwamen, die het haar blikken dat de feind beter weer. Daarna weer op wij naar een stad die na en heet. Mij hem reisgen zijn leerlingen en een grutte kloft volk. Doet ze dicht bij de stadspoorten kwamen, wat er krekt een derde opdroegen, de enigste zoon van een widow. Gans meisken uit de stad gangen mij haar. Doet de Heer haar zeg, kriegen er tegen mij haar te dwaan, en zei: Scream maar net. Doe gangen naar de likbier ta en rekken die aan. De dragers bleven staan. Hij zei: Jong feind, ik zeg die, kom oorijn. De derde gang oorijn zitten en begon te praten. En Jezus joeg hem aan zijn mem waarom. Diep ontzag bevong elke een. Ze prijzen God en zeiden: Een groot profeet is onder u verschijnd. En God had goed gunstig deel schoen op zijn volk. Dat nijs door hem ging het hele Joodse land terug en een wierde kriete daaromheen. En Johannes zijn leerlingen vertelden haar master al die dingen. Hij roep een paar van haar bij hem en stuurde haar naar Jezus toe met de vraag: Binnen jou de man die komen zo, of moeten wij op een oaren tijdje? Doet ze bij Jezus kwamen, zeiden ze: Wij binnen terug Johannes de Doper naar jou toestuurd om te vragen: Binnen jou de man die komen zo, of moeten wij op een oaren tijdje? Krekt op dat stuit, holp Jezus gans meesken van ziekten, kwalen en kwade geesten aan, een grut tal blinden joeger het gezicht. Hij antwoordde haar: Vertel Johannes maar wat je me hier schoen en jet hebben. Blinden kennen we zien, lammen rennen, melaatsen worden zoen en zuiver, doven jere, derden worden te lippen brocht, en ermen wordt het blied boodschap verkondigen. Lokkig is hij die troch mij net komt te vallen. Doet de woorden van Johannes voortwenen, begon Jezus tegen het volk over Johannes te praten. Om wat te zien binnen jemme de woestijn ingaan? Wie het om een rijt te zien, zoeiend op een wien? Nee, maar om wat te zien binnen jem komen? Om een man kleid in side en satijn? Leer mijn mooie kleren en orenwilderigheden binnen in paleizen te vinden. Maar om wat te zien binnen jem dan al komen? Om een profeet? Ja, wist ze ik hem, en meer als een profeet. Van hem stiert beschreven: Zoch, ik stuur mijn bode voor jou uit. Hij zal voor jou het paard rijmeidje. Ik zeg je, van dit uit vrouw je binnen is geen één grutter als Johannes. Maar de liedse in Gods rijk is doch grutter als hij. Het volk had alle jaren naar hem harken, de tolgaders ik. Ze achten Gods bestel goed en lieten haar dopen met de doop van Johannes. Maar de Farizeeërs en de wetgeleerden hebben het plan van God te haar eigen skeer afgeweest, met ze net door hem doopt worden wonen. Waarom moet ik de meesten van nou mij vergelijken? En waar binnen ze gelijk? Het is mij haren als mij de ben die op het merkenplein zitten te watchen. Het ene partoer ropt in het oren: We hebben voor je op een bruiloftsfluit spelen, maar doontje die je net. Wij hebben voor je een begrafenislied zongen, maar goele die je net. Johannes de Doper is komen, hij fastte en broekte geen wien, en dan zei hij is net wies. De meeske zoon is komen, hij eet en drinkt wel,
En dan zei ze hem, een fretter is het, een soeper, een vreun van tolgarders en zoenders. Maar de wijsheid van God kreeg het gelijk van elk die het haar begeert. Een van de fariseërs hie hem rusnoegen te eten. Jezus kwam bij hem in een huis en schikte bij de tafel. Een vrouw die in een staat op een minnenammelij kwam te weten dat er in het huis van de fariseër te gast was. Ze kregen door een flesje met balsem, gang achter bij zijn voeten staan te schreeuwen, makke die wierd met haar tranen, vagen ze aan met haar hier, tuten ze en salven ze met de balsem. Doet de fariseër die hem nu hier dat zegt, dacht er bij hemzelf, als hij nou weer een profeet wie, dan zou de grif wel weten dat de vrouw die hem aanrekt een zonderes is. En hoe niet. Toen nam Jezus het woord en zei, Simon, ik heb jou wat te zeggen. Simon zei, Master, zeg het maar. Een jildschitter hier 2 schuldners. De een wie hem 500 denariën schuldig, de andere 50. Ze konden net betalen, en dus konker het harren allebeide. Waarvan harren zal hem dan het meest tagedien wezen? Simon antwoordde, wat er het meeste schonken had, denkt me. Jezus zei tegen hem, dat hebben jou goed schoon. Du keerde er hem naar de vrouw ta en zei tegen Simon, sjogge jou deze vrouw? Ik ben bij jou in een huis komen. Wetter om te voet wasken hebben jou mij doe net doen. Maar zij maken mij de voeten wierd met haar tranen en vagen ze mij haar hier aan. Een tuta welkom hebben jou mij net doen. Maar zij had, zond ik erin kwam, mij aan een wijd de voeten tute. Jo hebben mij de holle net met olijfolie salve, maar zij salven mij de voeten met balsem. Daarom zeg ik jou, binnen haar de zonden verjoen. En dat wien heel wat. Oor zou ze net zal leef hebben kennen. Wat maar een beetje verjoen is, kan net zal leef hebben. Tjen haar zei er, jouw zonden binnen jou verjoen. Die mij aanzitten begonnen haar zelfs aan te vragen. Waar is het doch dat er zelfs zonden verjouwt? Tjen de vrouw zei er verder, jouw leeuwen had jou behaard west. Geen in vrede naar huis. Haadstik 8. Tijd reisde er steden en dwarpen aan om het blied boodschap van Gods rijk te preken. Mij hem reisden de tolve en enkele vrouwen die van kwade geesten en ziekten aangeholpen werden. Maria, die van Magdala neemt wordt, bij water zo'n duivels uitgeen werden. Johanna, de vrouw van Herodes zijn rentmeester Kusas, Susanne en gans oaren. Die zwargen voor Jezus en zijn leerlingen, mij wat ze te haar voldwaan heen. Doet er dus een grutte mannichte bien waar we, uit alle plakken kwamen de meesten op in tas zetten, broekte er deze gelijkenis. Een schidder ging erop uit om het siert te siergen. Bij het siergen voel een part op het paard en waard vertrapen. De vogels pikten het op. Een oorpart voel op een rotsgroen. Doet het opkwam, verdroeg het, omdat het geen vocht had. Waar een oorpart voel tussen de stiekels. Ik kwam tegelijk met de stiekels op en die versmadden het. Nog een oorpart voel in goede eerde en doet het opsketten weer, joeg het 100-voudig vrucht. Loet raper daardoorheen, die het Ieren had om te jaren, die mat ze broeken. Zijn leerlingen vregen hem wat die gelijkenis betutte. Hij zei, jimme is het joen de mysteries van Gods rijk te kennen, maar de oren matten het met gelijkenissen dwaan, dat ze sjoggen en dochs net insjoggen, jere en dochs net verstenen. Deze gelijkenis wil dit zeggen. Het ziet is Gods woord. Wat op het paard valt, dat binnen de meesten die het wel hartje, maar dan komt de duivel en pikt het woord uit haar hart wij, dat ze net leeuwen zoen en redden worden. Wat op de rotsgroen schedden wordt, dat binnen de lui, die als ze het woord jere, dat mij blijdschap aannemen. Omdat ze likwijls geen wattel hebben, leeuwen ze zolang het harden uitkomt. Maar in tijden dat het erop aankomt, vallen ze aan. Wat in de stiekels te lane komt, dat binnen de harkers die linkende wij smoren in een noorden, de rijkdom en het geniet van het leven. Ze worden net riep.
Maar wat in de goede Ierde te landen komt, dat binnen de harkers die het wurdt in een edel en goed hart bewarje en terug uithouden tot vrucht dragen komen. Geen stekt een lampe op en zet er dan een bak oorheen of jouwt hem plak onder een restbank. Nee, hij zet het op een stander, dat alle man bij het inkomen lucht zocht. Want er is niet zo verborgen of het komt aan het lucht. Niet zo geheim of het wordt openlijk bekend. Denk er dus om, hoed je mijn hartje. Ja, wat had, die zal meer doen worden. Maar wat niet had, zal ek nog aannemen worden wat er meent te hebben. Zijn mem en zijn broeren zochten hem eens op. Ze konden likwijls vanwege de kloft meesken net bij hem komen. Doe waard hem terugdien. Jo mem en je broeren staan buiten door en willen met jou praten. Maar hij antwoordde, mijn mem en mijn broeren binnen ja die naar Gods wet jaren en daarna doggen. Op een keer stapte er met zijn leerlingen in een boot en zei zijn harren, liet ons oerstekken naar de oren marswal. Toen voeren ze de mar op. Onder het varen voel er in een sleep. Een voele flapwien sloeg op een mardel. De boot makke wetter en ze rekken in niet. Ze roenen op hem ta, maken hem wekker en zeiden, Master, master, wie vergene? Hij waard wekker en verbeer de wien en het wilde wetter. Doe joegen die hardel en het waard blak stil. En tjen harren zei er, waar is je me vertrouwen? Maar ja, wie een benauwd worden en tige verwonderen zijn ze tjen waar mij er dochs wijze dat er wien en wetter gebied en dat die om zien sissen jouwen. Ze houden aan op het land van de Gerasenen dat voor Galilea oerleidt. Doet er uit de boot aan land stapte, kwam er een man uit de stad wij te meten die de duivels in hier. Zo'n lange tijden hier er al geen klein meer aan het lief en hij wennen net in een huis, maar in een graven. Doet er Jezus zegt, joegen een gjalp, voel voor hem op een knibbels en raasde, wat ha jou mij met te meidjen, Jezus, zoon van God de Allerheerste? Ik bid jou, pienig je mij net. Want Jezus hier de onreine geest jitten uit de man wij te gaan. Al weet hoe vaak hij die hem aanpakt, dan bezochten ze om hem handen en voeten te binden en hem vast te houden, maar hij squadde de boeien stikken en waard dan terug de duivel de eenzaamheid injagen. Jezus vreeg hem, hoe jitte jou? Hij zei, legioen, gans duivels wie namens in hem vinden. Die smeekten Jezus dat er haar net weer de aargroen insturen zou. Nou roender op de berg krijgt een grutte keppel bargen te wijzen. De duivels smeekten hem, hij zou goed vinden dat ze in die bargen gongen. Hij vond dat goed. Toen gongen de duivels uit de man wij en voeren in de bargen. Daar stoode de hele keppel bij de hechte del, de mar in, en versoepte. Toen de hoeders zagen wat er bad wie, vlagen ze voort en vertelden het in de stad en boeten uit. Toen zetten de meesten daarheen om te zien wat er voorvallen weer. Ze kwamen bij Jezus en troffen de man nog dat de duivels uitgehen wenen. Hij ziet aan Jezus zijn voeten, aankleid en wol en goed bij zijn verstaan. Ze waren er bang van. Die het tjoen heen lijnen haar uit hoe de bezetene verlost weer. Al dat volk uit de contraien van de Gerasenen stierde door tegen bij hem op aan dat er bij haar wijgaan zou, want de schrik zit er bij haar in. En Jezus stapte in de boot en voer weer om. De man die het bezeten was hier vroeg of er mij mocht. Maar Jezus stuurde hem naar huis. Bij de woorden, je moet weer naar huis gaan en vertellen wat God aan jou dien had. Toen ging de man naar huis en vertelde oorl in de stad wat Jezus aan hem dien hier. Toen Jezus weer omkwam, werd er terug het volk inhellen, want ze stien alle jaren op hem te wachten. Toen kwam er een man aan die Ieren heet. Hij wie beheerder van de synagoge. Voor Jezus zijn voeten voelde op de knibbels en smeekte hem om bij hem aan huis te komen. Want zijn enigst famke van zowat 12 jaar lei op sterren. Doet Jezus daarheen gang, trouwen de meesten hem haast plat. Er wie ik een vrouw bij, die al 12 jaar het bloed vloeien haan hier en al haar jild verdokteren, maar bij geen één koeze baat vinden. Ze kwam hem van achteren op,
rekke de samen van zijn mantel aan en fûneminten hadden het bloed vloeien op. Jezus zei, waar had mij aanrekken? Doet geen einde vooruitkomen wo, zei Petrus, master. Al deze mensen kringen om jou heen en truwen jou zuiver plat. Maar Jezus zei, er is een die mij aanrekken had, want ik heb merken dat er kracht uit mij roen is. Doet de vrouw zegt dat het uitkomen weer, voel ze trillen voor een del en biechte voor al het volk op, waarom ze hem aanrekken hier en hoe ze op slag beter worden weer. Hij zei tegen haar, dochter, jouw leeuwen had jou behaard west. Geen in vrede naar huis. Wilst nog stier te praten, kwam er een uit het huis van de synagogebeheerder en zei, jouw dochterke is al wij. Val de master net langer lastig. Maar Jezus jette dat en zei tegen hem, wees net bang, houd je vertrouwen, dan zal ze redden worden. Doet Jezus daar in een huis toe, woord er net leien dat er een oors meegang als Petrus, Johannes en Jacobus en de Heit en Mem. Ze steen alle jaren te schreeuwen en te weeklaaien om haar, maar hij zei, schreeuw net, ze is net staan, ze slept. Ja laken hem uit, omdat ze er wist van wenen dat ze staan wie. Maar hij kreeg het famke bij de hand beet en zei luid, famke, kom oarijn. Ze begon met te ziek heljen en voort kwam ze oarijn. Jezus zei dat ze haar wat te eten ja moesten. Het famke haar aden konen er net uit. Hij verbeer haar om ek maar één te vertellen wat er bad weer.